fuck 'em! Hey bro, als ik kaap af man, kan ik je een beetje water krijgen als dos? Los ons fucking water uit! Hallo? Hallo, ik zit in kaap af, kan ik je een beetje water krijgen? Nee. Hier is Boksberg. Die ruikt ons zo. Ik snijd je keel af. Ik zit in kaap af, ik zit water. Hallo mevrouw, Filistijn de Prins is zo erg van die kaap af, ik zit water, op ik een plop in je huis.